Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje, driedraai-dropje, Sint Maarten-topje. Hier woont een rijke man, die veel geven kan. Een borrel zal hij geven, lang zal hij leven. Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje. Wij herinneren je dus Sint Maarten omdat er niet bij hem binnen. Nou ja, en snappen ze gewoon dat onze gebedjes vanzelf niet meer om. Dus we nemen een borrel. Op zomer oktober hier dwarsbelang een brainstorm sessie. Het was vergriezeld. Dus ja, er moest even weer wat gebeuren. En nou ja, er waren een heleboel ideeën. Maar ja, de Barbie bloot nog lang hier. En toen was dit, nou, ik denk nog wel het meest ludieke idee geworden. En nou ja, toen de man die het betaald had, zei het. Die is helaas er net van hier een familieweekend. Maar ik denk, nou hier moet ik handen voor. Nou ja, dus nou ja, toen de meerskip wat inschakelen en nou rennen we. En zonder de vrouwen, want ja... Ja, zonder de vrouwen, want dan moet ik in de doorriepen. Oor hier, dan bloot de malie dus. En dan kan de vrouwen in, als ze dat willen. Als ze dat willen, zeg ik ja. Luister ik. Als ze dat willen, dan kan die daarin. Ja, want jij dat vindt wel leuk, de man. Ja, wat was ik? ja, nee, maar je hebt het nota, je hebt hartstikke best. En we hebben nog maar een fjouwerhuis in de hand. Van een 60. Dus ik zou zeggen, ik ga zo beloven. Sint Maartenkeuteltje, driedraai-dreuteltje, driedraai-dropje, Sint Maarten-topje. Hier woont een rijke man. We hebben hier een groot probleem. En dat is? Nou, die borrel van ons, Ja. die wordt door de bern achter slot en grendel houden. Ik heb voor je een uitdaging om de code op te lossen. Het is een skateroom. Ja. Dus on the gang. Maak een goedlopende zin. Het derde cijfer van de code is 9. Ja, want op de gewoon stond 12. Go jongens, up. Wat toch niet, die mannen moeten net te snel bij de drank weg. Nee, zei het. Of ik dacht, ik hoop dat ze als laatste hier komen en dan wordt het wel heel dreef. Maar ik vond het heel ludiek. Ja, hè? Jazeker. Ja, ik denk dat moet ik even wat mooi doen. Is haar zondag in, denk ik. Nou, ja, ongeveer wel, ja. Ja. Is het nou ook weer spannend? Volle spannende dingen. Ja, die voor gevoel. Nou, wel een warm gevoel. Van al dat drank. Dit hadden we ook niet verwacht tot nu toe, zeg. Nee. Zeker met de quiz niet. Ik denk met de meeste krijgen wat in de handen geduwd en dat mogen we mooi meenemen. Ik vind het prachtig. Ja, ik dacht eerst van hoeveel mensen zullen erop komen. Maar ik hoop toch dat als de jeugd het weer oorneemt. Hè? Ja, toch wel? Ja, ik vind dat wel. Dit is toch zo'n succes, dat jou net met uw hand, toch? Nou, dat dat is wel de valt ik nog vrouw. wat Dat van te moeten zeggen. we op bezien. Ja, dat zien we even bezien. Nee, maar ons, dan pakken wij het weer op, Jaapie. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. ja. Hoor is het werk helemaal verlend, no? Dat er niks meer vroeger. Ja. No? Dan hier niks meer. Nee. We hebben jarenlang palm vol snoephand. Nou, Ja, jongen, en dan ja. komt er niks meer door. Nee, ik ben helemaal niks. voort. Dus daarom dit. Ja, nou, Nou. klaar, weer verder. Bedankt, hè. Even kijken, wat staat er nou? Nou, maar het mag wel even jongen. Hier woont een kinkerdril die niks geven wil. Alles wil ze houden, het zal haar ooit berouwen. Nou ja, Remco was ik, zuster. Nou, die hebben we niet, ja. Tradities verdwijnen, gratis vergriezen. Maar die hebben kennen net naar u wijzen. De schrader al erin, jongen al je smoor. Maar een peer hier komen u bij en bij hem door. Nou. We hebben een Irish koffie. Oh, lekker jongens. Mooie blauwe, witte en roze spikkeltjes, want wij weten net wat het wordt.
toekomstige poppenslok, zeg maar. Nou ja, morgen uitgerekend, Ik dus heb het het kan elk moment. Ja. Maar dat is de toekomst dus. Ja, dat is de toekomst. Ja. En de andere ligt boven te slapen. Dus ja, Dus er komt alweer wat jeugd in Skraat. er komt wel weer wat jeugd. Ja. Nou, kinderen bij. We krijgen eten onderwijs. Nou, dat is maar goed ik, of niet? Ja. Even wat in de magen. Ja, lekker toch? Ik weet niet wat het is, maar... We zien hier een alcoholvrij drankje, daar zijn we wel eens even lekker tussen getrokken. Ja, nee. Het bloedt nog lang onrustig in Skraat. Dat moet wel betekenen. Ja, ik denk het al. Nog mooi wat ik Want we hier. zijn nu op een held zo'n beetje. Ongeveer, want we hebben besloten dat we net boet nu gaan. Oh. Nee. Dat is net vertrouwd. Oh nee. Dat moet me net. Borrel zal hij geven, lang zal hij leven. Ja.